Kwaliteit, herkenbaarheid en schoonheid. Dat is Frits Hansen. We vinden dat je je eigen keuzes moet kunnen maken. Maar wanneer je een vloer van Desso aanschaft of gebruikt, dan is dat ook jouw keuze en daarmee is het dus ook jouw vloer. De floor is yours. Ik ben Olivier van Look for Art en wij zijn gespecialiseerd in street art en urban contemporary. En maken onder andere muurschilderingen voor in je kantoor. Casamania is cherrypicking voor architecten. Internationale ontwerpen, gemaakt in Italië, craftsmanship, made in Italy. Mose is een bedrijf wat al 130 jaar produceert in Maastricht. Eigen stijl en duurzame productie. Architecten werken graag met Fola, omdat het minimalistische ontwerp en het tijdloos ontwerp van Fola past binnen de ontwerpen van de architecten zelf. Onze amateuren zijn eigenwijs. Zijn fijn van ontwerp en onze armaturen zijn natuurlijk de mooiste van heel de wereld. D-Line heeft een heel minimalistisch Deens karakter. Het is gemaakt door architecten voor architecten. Het heeft een uniformiteit met deurbeslag en sanitaire accessoires. En we leveren 20 jaar garantie door de hoge kwaliteit. Nee, het is geen schilderij. Grapje. Waar Not Only White heel erg goed in is, zijn maatwerkwastafels. Dit is hier een voorbeeld van. Dit is een van de kleinere modellen, maar we kunnen ze tot 3-4 meter leveren. Wat Sinkeco onderscheidt van andere gietvloerbedrijven is dat wij in de eerste instantie met hele hoogwaardige materialen werken, met hele goede uitvoering en heel persoonlijk zijn. Dus echt op maat. Bij Quadraat zijn we constant op zoek naar de esthetische, technologische en artistieke grenzen van textieldesign. Nou, Lensveld maakt interieuroplossingen, meubilair zal ik maar zeggen. En we willen vooral architecten de tools geven om nog beter interieurs te maken. Gira, smart and beautiful. U zult ons waarschijnlijk kennen van het schakelmateriaal, wandcontactdozen, schakelaars met een strak design. Maar kenmerkend voor de Louis Poulsen armaturen is uiteindelijk wel het afschermen van verblindende helderheden. En bij de Paul Henningsen armaturen noemen we dat oneerbiedig wel als het kopschotelbordeffect, waardoor absoluut de lichtbron niet zichtbaar is.